dames en heren. Ik dacht ik zou niet verder maken, maar je moet toch eten. Ja toch? Kijk eens hier, kijk eens, rampie in de keuken. Snijbonen, mondsnijbonen. Snijbonen met aardappel, een beetje poquito masala. Curry, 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 curry. Dit. Mensen, allemaal soep nou raten, tjaka. We zetten dealen. 9 dagen बोले we halen 10. We pakken er dit maken. Onderweg, als jullie het willen breken, maken we een time-out. Boer voor een jaartje, iemand die ziek is, mag stoppen, je weet toch? Ook er wat na. En iemand die in verwachting is, en ze kan niet stoppen. Mag wel stoppen. Wij nemen over voor jullie. Begrijpt dames en heren? Jangan ambil apa nimat kekamahiran. Jangan ambil. Loko. Jangan. Nak kerap kali ya. Pak alam Arab saya, moi. Jangan isi dalam karbit ya. Karena dia bakar. Dengan karapa mayate. Ori kamera bohong aja. Jadi mati karapa. Boyan boleh toh, itu boleh toh. Mau ram. राम माउसा राम बेटी राम कैसे रहे बिटिया खूब माउसा में तू mooi u nakker nou raten met bate bitia ja ik zal het proberen proberen इतना योंग छोड़ी 20 यार के तू प्रोबेर करिए ja हैं और मौसा ही है इतना लीव स्टेज के बेचारा दे अपन नवरातन में है इतना तो मौसा लोभी करे दारू आरू पिए के बेटी मौसा सब दारू आरू छोड़ दी तो इन नौ रोज दुर्गा माई से प्रेम लगाई से कि मैया थोड़ा पैसा ऐसा दे दिए हमने अच्छा कुछ ना बिटिया कुछ wat gaat u maken vandaag आलू बेटा आलू बना दे और बोले हैं सनई बोना खाइन बोना कौन बोने बेटी snijbonen ओ सनई हम ना पकड़ पाइला बकरा के भाषा जाने बकरवन के भाषा तनी मुलक रहे बिटिया बूढ़ पुरनिया खात अब एगो चीज और बेचे हांदाई थी बेले andijvie mausa ओ आंदाई थी हम बोली हांदाई थी बेचे बकरवन भी बढ़िया आदमी से आलमा कुलिया मैंसा उस सब के ऊपर लोगों फ्रूखा तनी दूसरा कर रहा ऊपर मैं ये खुआन मोई है ना देखे मिनिस्टर फाइनेंसिया सब स्वास्थ्य में पैसा रेखा करत रहे एगो मफरौ का बोले हैं यानी का बोले उठे कौन सी बोले mevrouw Kaag mevrouw Kaag मफरौवा कपड़ा पहना के कपड़ा उठाए बिटिया मफरौ का नहीं यानी कोई से ये बेटी अबे हमार हाथ न कर दिया बुढ़वा उड़वा खिया ja doet u maar voorzichtig अच्छा बिटिया अपन मैया के राम राम बोल दिए शर्मक्का आप तोहार माई के देखे अच्छा बेटी ja is goed अच्छा बिटिया राम राम कोई से बनाइए नवरात्र ja u ook क्रीम है बेटा तो क्या nee nog niet ik ben op zoek मैं सूप पे अरे भैया हम यूट्यूब पे बोल दे तहिया तो मैया परासी भर जाए कोमर कई कोमर Mensen, niet boos worden, ziet u goed uit.
Veel rook vanaf. Dit is vega, hè, moon. Dit is vega, hè. Oma, ik heb paprika gezet, toch? Dames en heren, niet kwalijk nemen, hè. Ik heb heel veel Hindoestaans gesproken vandaag. Maar ladies and gentlemen, Ria, mevrouw Marjolein, ziet u goed uit? Zij is toch vega? Ja, ze is vegetarisch. En hoe is het met je griep, meisje? Goed? Beterschap, hè? Beterschap, meid, beterschap. Mooi man, wij zijn ook aan het aantobben. Het hele huis had griep hier. Maar nu ben ik alleen maar de slachtoffer. Ik ben altijd de slachtoffer, daar niet van, je weet toch? Poquito agua. Poquito, poquito, poquito. Oké. Ria, gaat het wel goed met je? Ik heb je een paar dagen niet gehoord. En toen ik je hoorde, was het net over 6. En een keertje voor 6 in de ochtend. Zeg hem, meid, als wat is. Dan kan je op de Insta gaan. Goed blijven, lieve mensen. Mevrouw is bhajan aan het zetten hier. Wat Durga Mai, film karne mama. Hoi mams. सबके गुरु तक का देरानु दिया जे राधा पर काम पे Hoi Raan. kijk hoe dia ligt. Dia is aan het chillen op de bank. Hoi hoi dia. Dag iedereen. Dag allemaal, dag iedereen. Zonder gekheid, ach man. Zoveel paracetamol, zoveel paracetamol. Malah erg है. Denk na Trojan sa likse, aptolikas ke bahre. Het is koud. Heb ik het alleen koud of jullie ook, dames en heren? Ik denk iedereen heeft koud, toch? Mooi. Mooi zit u ook hier. Neem me niet kwalijk voor die bag, die hoes. Maar ik kan niet helpen, het is die vieze kriebelhoes. Ik wil niet naar de winkel gaan. Nou, ik ging brood halen gisteren. En toen kwam die hoes van me. Toen was een oma en een opa. Toen wilde oma, wilde opa ze verrekt zeg. En ik heb geen dingen stok, corona, maar je hoes, dus wat denkt die oma? Kijk hem daar, die blauwe. Ja, toch? Maar ik zei niks, ik liep door. Dus vandaag is Kadel gegaan en mevrouw, ik durf niet meer te gaan. Mooi, lieve mensen. Nogmaals 10 keer. Maar... Sjoep nou raten. Zoom nou raten. 10 keer toch, 10 keer. Zoom nou raten, die arano iedereen volgen. Sab mooi, ik film dadelijk. Kijk wat klaar weet dat. En als je vegetariër eet, dan krijg je om de 2 uur honger. Hebben jullie dat ook? Morgen laat ik curry maken lekker. Lekker curry maken met chutney. En kousenbank en aardappel. Je weet toch, je moet die variatie brengen. Mooi zeggen je lobby. Chaka de Lulu. Kijk eens, dames en heren. Loco. Dekhe. Dek lemon. Aardappel met dit. Dan moet je een klein beetje rijst nemen. En dubbele groente, ja? Dubbele groente. En dit gaat mijn vrouw later maken voor me. Dit ga ik gewoon in een schaal. Zo yum. Je weet toch? Je moet kracht hebben, handa pagli. Champion. Je zegt nou bij coach. Niet agressief worden thuis. Vrijdag is gewoon persada. Don't look at jeep, lap. Jise pehle rampik, lap. देखा रामपुर बोले कि दारू नहीं में मोई से रही है
Ja? Rijst is al gescherpt. Ik wacht even, die aardappel is niet zo gaar. Die aardappel moet verder komen. Nee, nog niet. Even wachten. Ja, nee, we moeten wachten. We kunnen wachten. Dan maak ik maar een lange video. Want jullie geven toch ook niks aan, dus ik ook niet. Mooie man, ik weet niet waar ik die energie heb gekregen, ondanks dat ik griep heb. Ik weet niet, misschien door aan mij. Maar ik voel me eigenlijk zo goed. Ik ben in staat om iets te pakken en klimmen en zo, weet je. Eens op kerken wil ik scooter rijden. Jullie als vroeger. Vespa. Ja man, mooi hè. Ik was dingen gaan kijken vandaag. Ik ben gewoon de koe aan. Misschien morgen weer. Ja, toch. Rampik door om weer hebben. Die mag je thema niet verwerken, weet je. Dag, bitte, dag. Mooi zit we nog rijden, lobby. Ik wil hem dadelijk even, ik wacht 2 minuten, ja? Tjaka, en voor straks smakelijk eten. Smakelijk eten. Ik blijf het roepen. En soep nou raten. Allemaal. Tjaka de lulu. Mooi. Aardappel is gaar, is goed. Mooi भैया, mooi है. Kom maar, Kadir, kom maar. Kijk भैया. Ik film het even. Ja, dames en heren, kijk. Genoeg groenten nemen. Je weet toch? Genoeg. Als het niet is, gaan we koken. Man? Eten. Papa, ik wil niet zoveel, hè? Ja, moet je gaan. Maar ik wil niet zoveel. मुझसे खा बादाम बड़ा भूख लगा है तो भूख है Abu niet bar, hè? Hebben jullie die ding van Kadir coördinator? Als je straks wil, moet je pakken. Ja, dankjewel. Altijd een beetje in de pan overlaten, dames en heren. Wij zeker. Als iemand ongewenst dadelijk binnenvalt, dan heeft die ook een tjaka-tjaka moet. Kom, eten. Aan tafel. Komt ie maar, mevrouwtje. Rampie, Kadir. Mijn vrouw daar, lekker huiswerk benaderen, hè. Jongens, ik heb heel veel honger. Ik ga starten met eten. Mooi zit toeloggerieën, iedereen smakelijk eten, lobby. Uit Den Bosch, de deskundig zelf, Tjaka de Lulu, mooi zit hier. Lobby, tot morgen. Doei.